Dames en heren, goedenavond. Buonanotte, buonveni bij onze speciale avond van de MAAP. Ik ben Yassir Francisca, PR en bestuurslid van de MAAP. Ik wil graag iedereen vragen om de mobielen op stil te zetten. En de mensen die helemaal achterin staan, mogen ook iets meer naar voren komen. Het is een gezellige avond, we gaan niet bijten. En graag wil ik de excellenties, vrienden van de MAAP, mensen van de pers, van hartelijk welkom geven voor deze avond die we hebben georganiseerd. MAAP is vanavond een bijzondere bijeenkomst en de meeste van jullie weten het al. MAAP staat voor Movimento Antiano e Urbano para Promover Participação. Deze avond zal een officiële gedeelte hebben en die gaat over een paar minuten beginnen. En daarna is er gelegenheid om even gezellig met elkaar een hapje en een drankje verder samen te vieren. Maar om dat allemaal te gaan doen, wil ik eerst de voorzitter van de MAAP uitnodigen om hier naar voren om zijn woord aan jullie te geven. De heer Raymond Labat. Mashadanki Yassir. Vrienden van de MAAP, buonanotte, ook van mijn kant. Gevolmachtigde minister van het kabinet van Sint Maarten, de heer Vogels. Plaatsvervangend gevolmachtigde minister van het kabinet van Curaçao, de heer Senior. De directeuren van het kabinet van Curaçao, de heer Robert Candelaria. En de directeur van het kabinet van Aruba, de heer, mevrouw Desiree Cruz. Mevrouw Cruz, u heeft ons verrast dat u er bent. We zijn er heel blij om. Ook aan, ik weet niet als ze er nog is. Even kijken, Jolanda. Waar is Jolanda Zuilenkom? Van Zuilenkom? Ja, daar staat ze. Van Binnenlandse Zaken, WWI. Directie Inburgering en Integratie. Alle vrienden van de Cambusgemeenschap. Wat is de Cambusgemeenschap? De Cambusgemeenschap staat voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten en Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Dus alle vrienden van de Cambusgemeenschap, welkom. Ook de kleine buonanotte. Doe eens een tjepon. Voordat we naar het officiële gedeelte van vanavond gaan, wil ik toch even uw aandacht vragen voor het volgende. Waar staan wij voor? Waar staat de MAAP voor? De MAAP is de Movimento Antiano e Urbano para Promover Participação, oftewel de beweging ter bevordering van de Antilliaans-Arubaanse participatie. Wij wonen in Nederland. Hier moeten wij meedoen. We horen vaak dat onze mensen zeggen, ja, ik ga toch terug, moet daarbij weg. Ik moet niet participeren, ik hoef niet mee te doen. Blijkt dat 90% van de mensen niet meer teruggaan, die blijven hier. En onze organisatie, de MAAP, die staat voor deze mensen te stimuleren om hier mee te doen. We wonen in Nederland. Nederland is een heel goed land en dat wordt vaak door ons vergeten. We wonen hier en hier moeten wij het doen. In onze gemeenschap zitten heel veel vrijwilligers. Vrijwilligers die het werk van de overheden, zeg ik uit mijn hart, vergemakkelijken. Zonder deze vrijwilligers is het werk en zijn de doelstellingen van de verschillende overheden absoluut niet haalbaar. We leven toevallig in een maatschappij die een verharding meemaakt. Een maatschappij die een behoorlijke verrechtsing meemaakt. En daar kunnen wij met z'n allen iets aan doen. Als ik 's morgens bij de bushalte kom en ik zeg goedemorgen, kijkt men mij aan alsof ik met de tweede vraag zal komen van als ze geld voor mij hebben.
En het lijkt me namelijk iets heel normaals om goedemorgen te zeggen wanneer je iemand ziet. De maatschappij is gewoon aan het verharden. Wij kunnen daar wat aan doen. De huidige coalitie in de Tweede Kamer die is geen voorstander van een categoraal beleid, oftewel het doelgroepenbeleid. Nou, als ik diep in mijn eigen hart moet kijken, zeg ik dat ik ook geen voorstander van ben. Van het doelgroepenbeleid. Want op het moment dat je categoraal beleid hebt, betekent dat ik op de een of andere manier overlast bezorg aan de maatschappij. En daarom ga je dus extra geld vrijmaken. Vorig jaar, 2 jaar terug bijna alweer, in oktober 2009, hebben wij in Dordrecht een conferentie georganiseerd. En de titel was Op weg naar een finaal Antillianen beleid. We hadden het ook kunnen noemen Op weg naar een regulier beleid. Ik zou het heel fijn vinden als ik tegen de overheid hier in Den Haag, aan de andere kant van het station hier, zou kunnen zeggen: het zijn geen 22 Antillianen gemeenten meer, maar het zijn er 12 geworden. Betekent niet dat onze maatschappij van vrijwilligers altijd een belangrijke rol zullen blijven spelen. De huidige coalitie wil af van alle linkse hobby's. Betekent weg met het categoraal beleid, weg met subsidies naar organisaties. Ik zeg heel simpel, regulier beleid, ja, goed, daar waar het kan. Maar waar het noodzakelijk is, moet je categoraal beleid hebben. Dan moet je bepaalde doelgroepen. Denk maar aan mensen die invalide zijn, ouderen, bepaalde doelgroepen in Nederland, die extra, dat kleine beetje extra aandacht nodig hebben. Dan moeten wij dat kunnen bieden. Dus ik heb geen probleem, en onze organisatie heeft er geen probleem dat wij zeggen, wij zijn op weg naar het regulieren. Ik wil dit gedeelte van de inleiding niet te lang laten duren. U weet allemaal, het is vandaag 1 maart. Morgen is het 2 maart. Dan gaan we met z'n allen naar de stembus. Laten we niet vergeten, mensen, laten we even naar het Midden-Oosten kijken. Dat er mensen zijn die bereid zijn te sterven om dat recht dat u heeft te krijgen. Mee te beslissen in de maatschappij. Welke richting moet de maatschappij uitgaan? Dat recht heeft u. En dan wil ik bij deze een oproep aan u allen. En als u naar huis gaat, dan twittert u weer. Dan gaat u op Facebook zitten. Dan gaat u even bellen en sms'jes sturen. Iedereen in uw omgeving oproepen om morgen te gaan stemmen. We weten allemaal dat de provinciale staten, de verkiezingen van de provinciale staten, geen bekende, geen sectieverkiezingen zijn niet zo bekend. Zelfs niet bij de Nederlanders in Nederland. En bij onze gemeenschap, waar wij met een heel laag percentage altijd glansrijk scoren, is het helemaal niet populair. Maar ik doe wel een oproep aan u allen om te gaan stemmen morgen. Ik heb bewust gekozen vandaag een neutrale stropdas om te doen. Ik zie wel bepaalde mensen met bepaalde kleuren hier in de zaal. Ronnie? Maar dat mag. Dat mag. Ieder zijn politieke keus. Ik wil dit gedeelte hierbij laten. Yazir? En dan kom ik zo meteen weer even bij u terug. Dank u wel, Raymond. Vervolgens zal ik Marushka Gisberte naar voren vragen om haar woord aan jullie te vertellen. Dankjewel, Yazir. Dank u wel alle aanwezigen. Ik zal u allen een uitleg geven over de MAAP Award en wat de betekenis hiervan is. Vandaag, 1 maart 2011, wordt de MAAP Award Mita Yuda voor de 3e keer alweer uitgereikt. En het is een heel bijzonder jaar, want Europa die volgt ons voorbeeld nu. Zij hebben dit jaar het jaar van de vrijwilliger gemaakt. Dus wij zijn vooruitstrevend daarin geweest met onze MAAP Award. Deze award die wordt uitsluitend gegeven aan personen die met liefde, toewijding
en vrijwillig in dienst zijn van hun gemeenschap. En in dit geval gaat het om de Antilliaanse en de Arubaanse gemeenschap. Er is dus een onafhankelijke commissie geweest die haar keuze heeft gemaakt. En dit jaar zal dus 1 persoon deze award in ontvangst mogen nemen. De award bestaat uit 2 delen. 1 is een gouden speld met 1 diamant. En het andere deel is een lasergegraveerde kristallen plakkaat. De keuze van de commissie is gebaseerd op vaste criteria zoals toewijding, vrijwilligheid, leiderschap, gebondenheid en vooral ook doorzettingsvermogen. Want dat is vooral een kern binnen vrijwilligerswerk. Je moet doorzetten en je moet het ook graag willen doen. En dat zijn dus echt criteria waar er vooral naar is gekeken bij het kiezen van de persoon die deze award dit jaar in ontvangst mag nemen. En de uitreiking hiervan heeft altijd op 1 maart plaatsgevonden. Het is een bijzondere datum, ook bewust gekozen, omdat Ruben Severina, de oprichter van MAAP, en tevens ook 8 jaar voorzitter is geweest van de MAAP en ook een van de adviseuren van de MAAP. Dit is dus symbool ook natuurlijk voor zijn jaardag. En de MAAP Award kan natuurlijk niet op een andere dag worden uitgereikt. En dan is dit het verhaal om de award heen. Maar nu is natuurlijk het spannende moment. Degene die het in ontvangst mag nemen. En dan geef ik het woord aan hiernaast om de award echt te gaan uitreiken. Rubén, maar je pas bien. Maar toen hebben we brasa hebben we orwo erin. Maar dadelijk zometeen mag je de brassas van iedereen krijgen. Mensen, u heeft het gehoord van Marushka. Marushka is trouwens bestuurslid algemeen bestuur en coördinator jongerencommissie van de MAAP. Wie? Het lijkt wel de Oscars die ze uitgereikt hebben. Hè? De Oscars in Amerika. Ik weet niet of u wat zegt. Ja? Oké, hier gaan we. Hij werd geboren op Curaçao op 8 december 1944. Hij is rijk aan broers en zusters, namelijk 8 broers en 11 zusters. Hij groeide op in de wijk Sanssouci, onder de beruchte rook van de raffinaderij. Daarna is hij opgegroeid in de buurten zoals Buena Vista, waar ook Rubin vandaan komt, en Grootkwartier. Hij is 44 jaar getrouwd, heeft 2 kinderen en 3 kleinkinderen. Dames en heren, mag ik namens u vragen om naar voren te komen, Oscar Jacoba. Ik begreep al wat ik bedoelde met de Oscars die worden uitgereikt. Eigenlijk moet je een beetje gaan staan dat iedereen jou kan zien, want ik ga nou een paar redus met mijn binden boeieren, want hier zien we een paar van zijn broers en zusters. Dat is maar een gedeelte van ze. Al vroeg was hij op Curaçao vrijwilliger in de padvindersgroep André Tutti. De TAP. Na zijn MULO-opleiding werkte hij van 1960 tot 1964 bij de CPIM, Curaçaose Petroleum- en Industriemaatschappij, de voorloper van Shell Curaçao NV. Hier zien we hem als padvinder tussen zijn vrienden. Ik weet niet wie dat zijn, maar... Kijk, hoe komen wij aan die foto's, hè? Ja, ik weet waar ze staan. En dat is onze oude Hopman, die staat daar. Ja, inderdaad, Jacques. In 1964
is hij met nog 14 jongeren naar Nederland gekomen, vertrokken naar Nederland. Hier zien we ze onder de trap naar het toestel. En hij ging werken bij de Nederlandse Dok- en Scheepvaartmaatschappij. Hij heeft nog verschillende andere vrienden uit die tijd waar hij nog contact mee heeft. Bebe is een van ze. Edo. Dat zijn allemaal jongens waar hij nog contact mee heeft. In de avonduren deed hij zijn NTS-werktuigbouwkunde en werkte vervolgens bij verschillende bedrijven, zowel binnen als buiten Nederland. En voor zijn pensioen heeft hij 20 jaar gewerkt bij Nuon. Via pater Jan van der Schoor van de Santa Familia kerk op Curaçao, die almoezenier was bij de padvindersvereniging, Jack, klopt dat? Dat klopt. Okay. Waar Oscar bij zat, begon zij zijn vrijwilligersloopbaan ook in Nederland. Antilliaans Contact, de Antilliaanse studenten in Amsterdam, de Kapelzusters van de Liefde, vervolgens een club waar er flink gedominood werd en gediscussieerd werd. Stichting Nancy, daar ben je 5 jaar voorzitter van geweest. Na de jaren kwamen steeds grotere groepen van de eilanden naar Nederland en werd het werk van Oscar ook belangrijker en drukker. Hij is koster geweest bij de kerk, hij is adviseur geweest van verschillende onder verschillende pastoors gewerkt. Hij is adviseur geweest van de gemeente, zowel Amsterdam als Almere. Hij heeft, kijk hier zien we met zijn vrienden, met een van zijn vrienden. Net afgestudeerd en nam ik een borreltje. Hij verontschuldigt zich, hij nam een borrel. Dit is de verliefde Oscar. Dit is de verliefde Oscar. Ja, het is in de tijd. Ja, het was in Drenthe de eerste keer een ervaring in de boerderij. Kijk, zo gingen we nou gekleed naar de boerderij in het verleden. Hij heeft, even kijken. Hij is 18 jaar heeft hij gezeten bij de als vrijwilliger bij de politie. Als vrijwilliger mensen. Ook vrijwilligerswerk. Hier zien we, ik denk dat het de avond is van de installatie, de beëdiging. Met verschillende van zijn collega's. Hij is 18 jaar heeft hij gezeten bij de als vrijwilliger bij de politie. Als vrijwilliger mensen. Ook vrijwilligerswerk. En hier zien we, ik denk dat het de avond is van de installatie, de beëdiging. Met verschillende van zijn collega's. Dat heeft hij 18 jaar gedaan. Mensen die als politie, als vrijwilliger gaan werken, dan moet je behoorlijk wat in je mars hebben om dat te kunnen doen. En durven doen. Want je zet je leven elke seconde op het spel. Hij heeft een koor opgericht. Hier zien we dirigent Oscar. Dames en heren, ik wil het niet te lang maken. MAAP Award 2011. Oscar Jacoba. Graag de heer Ruben Severina naar voren roepen. De woorden die ik altijd meegeef. Bistie y cargué cu honor. Aan mij nu de eer om dit plakkaat aan Oscar te geven. Hierop staat: Mit ayuda, ik help. Participatie, emancipatie, dedicatie. Participatie, emancipatie en dedicatie. Ik kan alleen maar zeggen dat ik trots ben dat Oscar nu mijn collega is. En ik hoop dat je zowel jouw speltje als dit plakkaat
met eer zult dragen. MAAP Award 2011, Oscar Jacoba. Ik denk nog even niet, ja. Mai Kibingilaan Donato. Mai is een van de personen die vorig jaar de MAAP Award heeft gekregen. En ik wil deze 3 mensen, de 3 MAAP Awarders, even naast elkaar zetten. Zodat u een leuke foto kunt maken. Nou, dat waren mooie woorden van de heer Labat en de heer Severina. En ook een mooie biografie van meneer Oscar Jacoba. Nogmaals gefeliciteerd. En nu wil ik graag even kijken of ik de goede richting ben. Ja, ik wil graag de kabinet van Curaçao, de heer Senior, naar voren roepen. Goedenavond allemaal. Laten we beginnen met de heer Oscar Jacoba. Ik heb begrepen dat hij een vroegere buurtgenoot van mij was in Buena Vista. Om hem in ieder geval te feliciteren met zijn award. We hebben net gehoord dat er beleid gevoerd wordt van categoriaal naar regulier. Ja? En we weten dat door de geschiedenis heen minderheden, migranten, groepen die uit de vreemde kwamen, het moesten hebben van het steunen van elkaar, het moesten hebben van het helpen van elkaar, oftewel van vrijwilligers binnen de gemeenschap die elkaar een hand geven om te kunnen overleven. Ik denk dat de heer Oscar Jacoba in ieder geval voor de Antilliaanse gemeenschap gedurende de bijna 50 jaar dat hij in Nederland zit, ja, onder de Antillianen, Curaçaoenaars, Cambridge-gemeente, ja, in ieder geval heeft getoond dat hij één van die personen was die de gemeenschap wou steunen door zijn vrijwilligerswerk en zodoende in ieder geval onze gemeenschap binnen de Nederlandse gemeenschap staande heeft helpen houden. En dat is een felicitatie waard. Ja. Van de andere kant roept het ook vragen op wat de toekomstige positie zou zijn, dus van onder andere Curaçao-huis in zo'n situatie waarin toch wel de campersgemeenschap steeds meer op zichzelf aangewezen zou zijn. Want dat betekent eigenlijk een beleid waarbij je uitgaat van het categoriaal systeem, waarbij de overheid de groepen, minderheden steunt, die het in ieder geval in de maatschappij voor een gedeelte nog een weg moeten vinden, want de meeste van ons hebben onze weg in Nederland gevonden, ja. Overgaat naar een regulier beleid waarbij je het zeg maar zelf moet uitzoeken. Dat betekent het een beetje. En de vraag is, wat betekent het voor ons als Curaçao-huis in zo'n situatie? En toevallig zijn we ons deze dagen daarover aan het beraden. Dus ook mede naar aanleiding van de overgang van het Antillenhuis naar het Curaçao-huis. Ja? Dat betekent in ieder geval niet dat wij het, zeg maar, categoriale of reguliere werk van de Nederlandse overheid gaat overnemen. Maar de vraag is, wat betekent dat wel? Hoe moeten wij als Curaçao-huis dan
tegenover zo'n beleid staan? Wat voor antwoord moeten wij als Curaçao-huis daaraan geven? Ik hoop dat jullie daar in de toekomst meer over horen. En ik hoop ook dat de zijnertijd zelfs daar in die discussie zullen participeren. En ik denk dat de heer Jacoba met zijn 54 jaar ervaring, ja, eigenlijk is het zelfhelp, ja, want daar zijn we op aangewezen in de toekomst, dat je ons daar zeker bij kan helpen en ons daar zeker raad bij kan geven. Ja? Gefeliciteerd. Vervolgens wil ik de gevolmachtigde minister van Sint Maarten, de heer Vogels, naar voren roepen. Het is voor mij waar genoeg om hier te staan. Alhoewel 900 kilometers verwijderd van Curaçao, heeft hij en mijn persoon elkaar ergens gekruist. Waarom zeg ik dat? Omdat hij uit een buurt komt, en als ik denk aan Grootkwartier, ik woonde in de Amerikanenkamp en ik ging naar de kerk van Grootkwartier. En dat is jarenlang gebeurd. Ik ben wel geboren op Sint Maarten, maar opgetogen Amerikanenkamp, Suzanne. En natuurlijk dichter bij de kerk van Grootkwartier, Bergkarmel, dan de kerk van Suzanne. Dus ik wil toch namens Sint Maarten ook hem van harte feliciteren met deze award vandaag, gekregen door naam. En ik denk dat we meer vrijwilligers moeten ergens vrijwilligers vandaan moeten halen, want het werk moet voortgezet worden. Dat is onderwerp. Ja, natuurlijk. Ik kijk naar hem, maar ik kijk nog naar jullie. Jullie moeten dat doen. Hij heeft zijn werk al verricht. Ja, en is nog bezig te verrichten. En dus ik denk dat wij in de toekomst hier in Nederland als Antillianen, en ik praat in het algemeen Antilliaan, want het woord Antilliaan, hoe ga je dat nou? Alleen bij het gemeente zijn we Antillianen. Voor de rest zijn we Curaçaoënaars, Arubanen, Sint Maartenaren, Sabanen, Westeilanden, hoe je het noemen wil. Maar bij de gemeente blijf je Antilliaan. Zelfs de Arubanen is nog steeds Antilliaan. En die vechten al 25 jaar voor. Moet je dat voorstellen. Maar ik wil het kort houden. Ik wil de heer Oscar Jacoba hartelijk feliciteren. Ik denk dat jij een mijlpaal in je leven bereikt hebt. Maar blijf voortgaan. Want you're never too old to continue. Alright? When it's so far, your time is past. Exactly, I agree with you totally. And don't forget that together we can make a difference. Congratulations. Het kabinet van Aruba, de heer Kok, naar voren roepen. Dames en heren, goedenavond. Namens gevolmachtigde minister Abad wil ik de heer Jacoba en de MAAP bedanken voor de uitnodiging. En vorig jaar was het bij ons. Wij waren de gastheer van de MAAP Award-uitreiking. En we vonden het gewoon prachtig dat inderdaad zoveel mensen aanwezig waren om inderdaad te zien waar MAAP voor staat. We vinden het ook heel belangrijk dat MAAP ogen en oren heeft in de gemeenschap van de Caribische Nederlanders, zoals het tegenwoordig heet. En kijkt van wat onze mensen doen op vrijwilligerswerkgebied. En dat vinden we goed dat MAAP dat blijft doen. Wij steunen gewoon van harte. En hopelijk hebben we in 2012 een
Arubaan, die ook vrijwilligerswerk doet en een MAAP Award kan krijgen. Vorig jaar. En vorig jaar hebben we in ieder geval zeker. Dus de wisseling moet gewoon inderdaad gewoon goed gaan in de kernbusgemeenschap, zoals genoemd is. In ieder geval gewoon namens Aruba nogmaals van harte gefeliciteerd de heer Jacoba met de MAAP Award. En ik denk dat Jacoba een inspiratie is voor veel van ons, die inderdaad zonder na te denken heel veel werk doet in onze gemeenschap. Van harte gefeliciteerd en dank u wel. Bedankt voor alle mooie woorden van het kabinet van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Nou, meneer Jacoba, u bent aan de beurt. Ik zal het niet te lang maken, want ja, ik kijk al naar mijn dochter en die zegt van pa, hou het kort. Dus ik hou het ook kort. Op de eerste plaats wil ik mevrouw bedanken voor al die jaren steun wat ze mij gegeven heeft. Want zonder haar had ik dit alles niet kunnen doen. Het was van de 24 uur, waren er dagen dat ik zeker, 18 buiten huis was. Met verenigingsleven, met alles. En mijn kinderen, we groeien samen naast elkaar en we leven samen blij. Maar zonder hun steun had ik dit alles nog niet kunnen bereiken. En ik wil het nog langer kunnen blijven doen. Want als ik in het paviment zeg, ora mitarea kaba akinatera, senor tatumami. Dus een donaka bainda, dus het niet beetje zo'n toegesien. Dus ik blijf doorgaan. Hartelijk bedanken. Ik wil ook bedanken. En als de dag van gisteren, dat wij zaten te debatteren over het ontstaan van MAP, met de contento, MAP zo groot is geworden. En een grote, stevige vereniging. En zoals ik al gezegd heb, je hebt een last overgenomen, maar hij weet wat hij jou gegeven hebt. Bedankt allemaal. Mag ik even alle bestuursleden van de MAAP naar voren roepen? Julissa, Clifford, Zahira, Angelo, Nouris. Wie heb ik nog meer? Cordy. Ik kom zo meteen tussen jullie staan. Dames en heren, onze organisatie Movimento Antillano Arubano para Promover Participación het is niet haalbaar zonder deze mensen waar ik ontzettend veel steun aan heb. U ziet dat onze groep samengesteld is uit mensen van Aruba, van Bonaire en van Sint Maarten. We hebben 3 bestuursleden van Arubaanse afkomst. We hebben 1 van Samartijnse afkomst. We hebben 1 van Bonaireaanse afkomst. En we zitten nog te wachten op een Statiaan en een Sabaan. Wij hebben, u ziet dat wij ons bestuur ook gekozen hebben. Ze zitten niet erin als ze niet capabel zijn om het te doen. Maar dit zijn de mensen die het werk verrichten. U ziet de verdeling man-vrouw, die is zoals Nederland het wil zien. De verdeling is ook dat 1/3 van het bestuur onder de 30 jaar is. Want als wij niet investeren in de jongeren, dan hebben wij geen toekomst, Chonang. Wij, op mijn leeftijd, praten wij altijd over, ik heb gegeten, ik ben geweest. Deze mensen praten in de tegenwoordige tijd, ik eet, ik ga, ik doe.
Dus zonder hun is het onmogelijk. We hebben hier Marushka, Nouris, Yazir, Sahira, Clifford, Julissa, Claire, Angelo Junior Anzola, Cordy en Sydney. Dit zijn op twee na. Twee mensen konden niet aanwezig zijn vanwege werk. Maar dit is bijna het complete bestuur dat voor u, de Cambusgemeente, klaar staat. Bestuur, u kunt gaan zitten behalve Ruben. Ruben, kom even hier staan. Met jou ben ik nog niet klaar. Dames en heren, het is vandaag 1 maart. Dus ik denk dat we even... Ruben, dan kan erbij zien. Nou, moet u nog niet wakkelijk worden bij de bonnerie. Het is vandaag 1 maart. Ik denk dat we even Happy Birthday moeten zingen voor Ruben. Hij kan het niet ontkennen, want dit is uit het trouwboekje van zijn ouders. Ruben Rosendo Severina, geboren 1 maart 1956. Quem começa a cantar bem? Cumpleaños feliz, cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God, may the good God, may the good God bless you. Bij ons in de gemeenschap, Ruben, kijk, normaal, u bent gewend dat als er een taart komt, dat de taart verdeeld moet worden. Jonang, e bolo ki not worden partij. Deze bolo. Deze bolo is bestemd voor Ruben en zijn familie. En ik ga nu openmaken. Dan kunt u zien, dan ga ik u uitleggen wat erop staat. Op de bolo staat 55 Boltu Nota Juda. Het woord Juda is een woord, bijna een patent van Ruben Severina. Als vrijwilliger, Bota Juda, het mapenwoord heet Mita Juda. Maar Ruben is altijd iemand uit onze gemeenschap. Als je 54 bent,
dan weet je dat wij altijd problemen hebben met de cijfers, omdat wij cijfers draaien in vergelijking met het Nederlands. Dus Nederland zegt eerst 45 van achter naar voren, wij zeggen 45. Dus je hebt altijd een smoes om te bedenken dat je jonger bent. Dus tot gisteren kon Ruben zeggen, hij is 45 jaar. Maar bij 55 ora bebalte en nota ayuda. Ruben, dus tot gisteren kon Ruben zeggen, hij is 45 jaar. Maar bij 55 ora bebalte en nota ayuda. Ruben, ebola que tá especialmente pabo, pa inchi, boyunang, disfrutar je, eta specialmente besteld onder Susanta. Ada Susana aí. Susana é persona que Susana, kom even naar voren, Susan. Susan is de persoon die alle snacks die u vanavond gegeten heeft, gemaakt heeft. En de bolo. Wij hebben bij dit hotel erop gestaan dat wij alleen hier wilden komen, als wij onze eigen pasteetjes en snacks binnen konden brengen. En het is ons gelukt. En Suzanne heeft dat verzorgd. En zij heeft die speciale bolo voor Ruben gemaakt. Hoe kan nou zoveel over mij gezegd worden zonder dat ik iets terug zeg? Dat is bijna onmogelijk. Ik zal het, zoals Raymond altijd zegt, ik zal het niet te lang maken, ik zal het wel lang maken. Het is altijd leuk om jarig te zijn. Het is altijd leuk om tussen vrienden en familie te zijn als je jarig bent. Ik kan alleen maar hopen dat Maap ook zo oud wordt. Maar meer nog, ik kan alleen maar hopen dat Maap over 25 jaar niet meer hoeft te bestaan. Want dat zou betekenen dat wij geen problemen meer hebben en dat wij dus goed zijn geïntegreerd en dat wij dan, belangrijker nog, veel invloed, macht wil ik het nog niet noemen, maar in ieder geval veel invloed hebben hier in Nederland op de politiek en de ontwikkelingen. Dus ik kan alleen maar zeggen, mensen, blijf deelnemen, sigi participa en laten we hopen dat volgend jaar niet 1 Oscar hier staat, maar 10 Oscars. Wie weet. Dank je. Bedankt Ruben. En nogmaals hartelijk gefeliciteerd met je verjaardag. En geef ik het woord weer aan Raymond voor het slot. Dank je, Yazir. Mensen, we willen lekker even nog doorgenieten van onze snacks, een hapje en een drankje. Si bobai kaas aan de bonobbe is sufficiënt, dat is probleem als het meeste para arbitrage. De tafel staat daarachter. Kom ons morgen niet vertellen dat je niet genoeg te drinken gehad hebt. Mensen van de pers wil ik van harte bedanken. NOS TV, die altijd klaar staat met zijn camera's, zowel beeld als foto, bewegend als niet bewegend. Dico Mashadanki, Daily Herald, Susanne Kulega, Mashadanki, René Zwart, Mashadanki, Romeo, Radio Nederland Wereldomroep, nee, maar Romeo, Mashadanki, Kopote. Iedereen die foto's gemaakt heeft, we willen die foto's heel graag ook delen met de andere mensen. Dus ik zou zeggen, stuur ze naar ons toe. U heeft ons e-mailadres. Shonang, laten we gezellig even nog een hapje en een drankje nemen. En voor straks, kort erbij voor Mayang, ga stemmen morgen. En straks een goede uur van de weg. Dank je, Shonang.